Bombini na Henkies papiamento. Vandaag gaan we 6 woorden leren combineren met elkaar om zinnetjes te maken in het papiament. Denk eraan, luister en herhaal en waar nodig druk je op pauze. We beginnen met ik. Ik in het papiament is mi. Mi. Jij in het papiament is bo. Bo. En in het papiament is i. I. Met is ku. Ku. Jij en ik in het papiament is mi kubo. Mi kubo. Willen in het papiament is ke. Ke. Ik wil in het papiament is mike. Mike. Ik wil en jij wilt in het papiament is mike I boke. Mike I boke. Niet in het papiament is no. No. Ik wil niet is mi no ke. Mi no ke. Jij wilt niet is bo no ke. Bo no ke. Hoe zeg je dan jij wil niet en ik wil niet? Mi no ke. I bo no ke. Mi no ke. I bo no ke. Danke por la atención y suerte. Ayo.